Alright, welkom dames en heren. Jullie krijgen je lezen in je eigen zodiac zijn. Wat moet ik met jullie doen? Nou, als we zien op maandag, ik zie dat iemand heeft some sort of a financial problemen. En het gaat om a corporation institution now recognize dat iemand had geld genomen wat was niet van hij of zij. Nou, this person, whoever deze persoon is and whatever that is there in the home, deze person co-created some sort of a fraud, okay? A corporation institution now recognize that iemand have some sort of a fraud career. Means that there is some sort of a conflict. Jullie vrouw dat heeft een kind, dat is rammelie of boodschatten, is nou in heel veel problemen, omdat de mensen recognize dat deze kind is niet de juiste person. Een kind is nou in heel veel problemen, en jullie waterman vrouw nou maakt ze zorgen over aan een kind, omdat een kind, een corporation institution, heeft een rammelie of boodschatten person opgepakt voor die fraud in een corporation heel veel geld. Op woensdag, some sort of a problematic situatie komt uit. En het is iemand en zijn partner collaboreren om geld op te lichten. Oké? Dus mensen is nou achtergekomen iets over a couple. Dat de couple had collaborated met een kind om geld te nemen dat was niet van ze. Oké? Dus as you see here, there is a problematic situatie. Ik zie dat de corporation is nou van op de hoogte en heel veel conflicts over een kind. Mensen nou recognize dat a rammelie of boodschatten person, a corporation pak en have opgepakt a rammelie of boodschatten person, omdat deze person opgelekt heel veel geld samen met hun partner. Dan, ja. Iemand wordt opgepakt vanwege doordat de waarheid is nou uit. Mensen recognize dat een couple created some sort of a fraud, okay? En dat een kind is niet voor een couple. De waarheid is nou out and some sort of a situatie surrounding a legal situatie, want de waarheid is nou out. Whatever that is on the hand, de waarheid komt nou out. En mensen krijgen inzicht. So, voor sommige van jullie, ik ken op verschillende dagen dat deze dingen gebeurt. Als je hebt geen kinderen, moet je daar niet over. Misschien is een vriend of een partner of dat soort dingen. Dan zien wij deze situatie waar een problematische situatie, omdat iemand probeert some sort of a new start te krijgen met iemand anders informatie en deze persoon wordt gepakt. Oké, onverwacht deze persoon wordt gepakt. Dus het is iemand en it is iemand that co-create some sort of a chaos and the person wordt gepakt, okay? The person zoekt some sort of a new start iemand informatie te verbruiken en de person wordt gepakt. Moeilijkheid is hier voor heel veel van jullie dat have some sort of a new baan gestarten. There is some sort of a problematic situatie, heel veel moeilijkheden voor sommige van jullie. Dus een mens is nou van op de hoogte en recognize wat is gebeurd. Mensen krijgen inzicht en weet nou wat is gebeurd. Een vrouw maakt zich heel veel zorgen, want de vrouw moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen komen daarachter. Ik zie heel veel van jullie zitten bidden. En bidden vanwege doordat mensen recognize dat sommige van jullie en je partner co-create some sort of a leugens en is weggegaan met heel veel geld dat was niet van ze. Dus some sort of a pleasure seeking, dat betekent dat mensen doen dingen dat was niet van boven water. A corporation is nou achtergekomen wie is de moeder voor een rammelie of boodschatten person. A corporation now recognize that a rammelie of boodschatten person samen met andere mensen gebruiken some sort of a legal documentatie. Dus een groep mensen wordt echt opgepakt. Mensen nou komen achter hoe een groep of mensen is in een land of een plaats terechtgekomen. Mensen is nou van op de hoogte
hoe sommige mensen is in some sort of a institution terechtgekomen in some sort of a institution, hoe sommige mensen het werken krijgen, omdat deze mensen hebben niet de juiste papier. Dat soort of a situatie komt even boven water. Dus onverwacht, some sort of a data en informatie is nou los, is nou open gegaan. Mensen krijgen inzicht, omdat een paar mensen co-create some sort of a oneerlijke situatie. Dat laat ze even nou op zijn bek vallen. Door de pleasure seeking hier. Je ziet dat mensen zitten om te pleasure seek. Dat is een soort of een situatie. Mensen zitten echt te pleasure seek. Omdat mensen was op zoek naar some sort of a new start in another place, another city. Deze person is gepakt. Mensen hebben nou informatie. Whoever this person is. Probeer some sort of a new start om in een land of een plaats terecht te komen. En het is niet gelukt. Moeilijkheid is hier voor sommigen van jullie op de workvloer. Sommigen van jullie op de workvloer hebben problemen met een nieuwe start, een nieuwe baan. Problemen om een nieuwe baan te krijgen. Moeilijkheid voor sommigen van jullie. Oké. Als we bekijken, er is some sort of a situatie surrounding een kind. Okay, heel veel van jullie have some sort of a problematic situation surrounding a kind. However dat is en hoe dat play out voor jou, het zal anders uitkomen. Okay, van wekens doordat. Het is een algemeen lezen. En we weten niet precies wie en wat het over gaat. Sommige mensen hebben gewoon issues. Dat moeten best wel opgelost worden. En dat komt op in deze week. Dus het is kort en krachtig. Een corporation institution wil gewoon, sommige van jullie gaat even vragen. Een corporation institution financial helpen. Ik zie heel veel conflicts, omdat mensen nou recognize dat de rumbly of boodschap person heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. However een koppel is, mensen hebben some sort of inzicht over een koppel en hun kinderen. Dat een koppel en hun kinderen uit collaboreren om iemand op te lichten. Dat komt uit in deze week, oké. En die zijn gepakt. Dus, ja, donderdag is, iets komt uit over some sort of a legal documentatie. Waar mensen nou hebben feiten dat, some sort of a legal document is niet voor een ramli of boodschatten. Mensen gaan ook recognize dat een rampersoon co-creëer en help jullie waterman om some sort of a false documentatie of informatie te creëren. Dus even alvast van wekens en ja, whatever je doet op vrijdag, wees voorzichtig wat je doet, want op vrijdag kunnen jullie worden opgepakt. Namaste. Welkom dames en heren, this is de tweeling Lezing. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Niet vergeten, thumbs up, deel. In deze week, there is some sort of abrupt ending voor een steermaker of standbook person. Whoever deze steermaker of standbook person is, there is a huge abrupt ending voor deze persoon. Dan als we bekijken, we zien op dinsdag een vriend, een kennis beoordelen. Word voorzichtig. Vertel een vriend of een kennis dat die moet voorzichtig. Some sort of een ongeluk kunnen gebeuren, oké? Dus deze vriend, iets met haar auto, some sort of ongeluk kunnen gebeuren met een vriend of een kennis. Mensen, dat is in een relatie met een steermaker of standbook. Je komt achter dat deze steermaker of standbook had multiple hookups, multiple partners, multiple dames dat deze persoon hookup met. Heel veel, verkering met multiple mensen. Dat komt best wel uit. Dan, wanneer we kijken naar de energie op donderdag,
zien wij een situatie waar some sort of a brief komt. De brief dat komt naar jou op donderdag. Deze brief is een brief dat gaat je financially helpen, oké? Dus is zoiets als sommige van jullie denken dat jullie moeten iets betalen. Het is de omkeer, je krijgt wel wat terug, oké? Dus some sort of a brief, wat jullie verwachten. Je komt best wel wat terug. Moeilijkheid met financiële situatie. Je krijgt wel financial help in deze week. Dan zien wij een situatie waar een man een man maakt veel zorgen. Whoever deze man is. Deze man en zijn moeder. Deze man en zijn moeder. Maakt heel veel zorgen over hun kinderen of jong kinderen. Een man en zijn moeder is in some sort of a probleem. Omdat een jong waterman weeskal of tweeling heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Nou, deze jong waterman weeskal of tweeling heeft geliegen en bedriegen. Omdat mensen nou komen achter over some sort of a fraud and deceptiveness that was gebeurd. Mensen nou recognize dat een jong waterman weeskal of tweeling sprak de waarheid niet. Dus jullie tweeling hebben best wel inzicht aan een situatie. En recognize dat een jong waterman weeskal of tweeling have iets gedaan dat was niet door de bocht, oké? Het komt echt op als een waterman person of een weeskal person. Dus jullie tweeling komen achter dat de waterman en weeskal person sprak de waarheid niet. En recognize dat was soms heel veel onedelijke situatie waar deze person, want een man nou maakt ze zorgen. Oké, we weten niet wie is deze man. Een man en zijn moeder, een man en zijn vrouw maakt zorgen, omdat een kind is nou in een probleem. Dus is een waterman weeskal of tweelingkind is echt in een probleem. Dus, whatever the issue is, deze waterman weeskal person is nou heel verdrietig. Zwaar verdrietig. Heel verdrietig. Zwaar verdrietig, oké? Hier zien wij een steermaker of steenbok person, some sort of a beoordeling. Oké, dus als je bent in een relatie met een steermaker of steenbok person, some sort of a beoordeling, omdat deze steermaker of steenbok person komt achter dat there was multiple mensen dat deze person zit om te collaboreren met, oké? Moeilijkheid met financiële situatie, het komt uit, oké? There is a fish, grave of scorpion person had best wel, en a waterman weeskal of tweeling had best wel, soms had niet de waarheid gesproken. And whatever the situatie is, deze person heeft echt niet de waarheid gesproken. Dus mensen is nou van op de hoogte, mensen krijgen inzicht, mensen hebben inzicht over een situatie en krijgen inzicht over een situatie waar mensen nou recognize dat there was some sort of omkeer van de waarheid te spreken. A tower moment, tweeling, zeg maar tegen je man, als je man is een steermaker of steenbok, hij moet oppassen, er is iets met een ongeluk. Voor sommige van jullie, je ziet de energie van de tower en de auto, tower en de auto. Some sort of een ongeluk, oké? Dus wees voorzichtig op die dag. Wees echt voorzichtig op die dag. Whatever the issue, de situatie is, wees voorzichtig op maandag, dinsdag, oké? Als je komt naar woensdag, dan is het veel meer rustig. Maar woensdag iemand komt achter dat een partner had multiple partners, multiple hookup, oké? Dus ik hoop dat dit helpt jullie een beetje in deze week. Er is een beoordeling. Ik zie financiële moeilijkheid voor waterman, weeskal of tweeling. Some sort of a beoordeling dat komt op. Dat mensen krijgen some sort of a inzicht over vrienden, familie, coworker. En deze heeft mee te maken met mensen die niet eerlijk zijn. En doordat komt hier veel hout over deze mensen. Namaste. Welkom, dames en heren.
Weegschaaal, we gaan het even kijken. Ik hoop dat Nederlands lezen is beter dan de Engels. Nou, remorse op maandag, verdriet op maandag, zorgen op maandag. Oké. Een tweeling is nou achter iets gekomen. Een tweeling have some sort of information and recognize iets dat is gebeurd. Een tweeling have heel veel informatie over iets dat is gebeurd. Een tweeling is nou van op de hoogte. Dus als we bekijken, we zien als jullie was op zoek naar financial help, je krijgt some sort of a financial help. Yeah. Some sort of informatie. Jullie weegschalen hebben geld genomen wat was niet van jou. Het komt out. Oké, dus als jullie weegschaal hadden geld genomen dat was voor iemand anders. Het komt out. So, mensen nou recognize dat jullie zoiets als mensen kom achter de geheim van een Crave family. Mensen hebben inzicht surrounding de situatie te doen met de Crave family. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd surrounding a situation to do with a Crave en hun family. Dus hoe a Crave en hun family had some sort of a documentatie of een brief gekregen. Mensen nou recognize dat jullie weegschaal had iets mee te maken om documentatie aan een Crave family te geven. Mensen nou hebben inzicht daarin. Verdriet is hier voor een oude koppel, een oude dame, een oude man. Een oude dame of een oude koppel is nou verdriet over een situatie dat is gebeurd. Mensen nou hebben inzicht en is nou van op de hoogte over precies wat is gebeurd. Dus het is zelfs als oma of opa of moeder, die komt nou achter en have inzicht om wat precies is gebeurd tegen een andere persoon. Dus een oude dame, er is een oude dame. Een oude dame is Esther Marco Stenbock, Ramley of Boodschatten. Mensen krijgen inzicht om wie deze oude dame is en wat is gebeurd. Mensen hebben heel veel inzicht en weten wie deze oude dame is en wat gebeurt. Dus daar is heel veel illusion surrounding een oude dame. Okay, there is a oude dame. There is an oude dame, is a Ramley of Boodschatten person. En deze oude dame, whatever the issue, de situatie is, deze oude dame is nou, have het moeilijk om achter te komen wat jullie weegschaal heeft gedaan. Dus is iets, wat jullie weegschaal heeft gedaan. Mensen hebben some sort of inzicht. Ik weet niet wat is gebeurd. Dus daar is verdriet. Sommige van jullie komen achter dat je familie of kennis of familielid is best wel, of opa, oma is best wel ziek. Sommige van jullie wordt verdrietig hierover. Sommige van jullie krijgen some sort of a break dat oma of opa is niet 100% en dat het gaat niet goed met zijn gezondheid. Moeilijkheid surrounding heel veel geld. Mensen, ja, is niet zoveel geld. Is geld niet boven de 2000. En het is een situatie waar het is zoiets als jullie weegschaal had een manier om geld te krijgen of geld. It's zoiets als je creëert some sort of a illusion, want dat is best wel illusion, want het is zoiets als jullie doet, zoiets als je bent in zaak met andere mensen. Ja, dus ja, ik moet dit per maand krijgen of dat. Nee, het is gewoon een soort van oplichterij, oké? Jullie willen geld verdienen voor iets dat heeft niks mee te maken met jou. Mensen proberen mensen te helpen en jij probeert mensen gewoon op te lichten door te maken afspraken met mensen, dat de mensen denken, nee, waarom moet ik jou nou een deel? Het heeft niks mee te maken met jou, is niet voor jou. Daar is een groep van mensen dat is echt mentally off. En sommige mensen zien dat niet. En we praten over, ja, mensen dat je denkt, wow, oké. En whatever the issue en de situatie is dat u hebt zo een afspraak en op je druk gezet
om te profiteren van iets dat was niet van jou. En whatever dat deze person, want het is a professional person have dit gedaan. Deze person nou have best wel issues, omdat deze person nou mensen nou komen achter dat deze person zit andere mensen uit te pesten. En uit te pesten is dat mensen dat wil iets van iemand dat ja, je moet eigenlijk het niet hebben of krijgen. Dus ik zie dat deze situatie, whatever gebeurt, het is niet zo prettig voor iemand. Vanwege dat mensen gaan recognize dat jullie hebben iemand uitgepest. Heel veel geld, dat was niet van jou. Dus het komt uit. Namaste.